Welkom bij Do-It-Zelf Ideeën. Wat gaan we vandaag maken? We gaan zelf lei maken. En ik heb al wat af, die zit in deze pot. Mijn lijm is helemaal van natuurlijke ingrediënten gemaakt. En ziet er zo uit. En waarschijnlijk heb je alle ingrediënten al in huis. Wat heb je nodig? Voor onze natuurlijke lijm heb je maïszetmeel nodig, een kleine kookpot, een eetlepel en een theelepel, zout, een lege pot. Hier zat ooit confituur in, of jam, en die heb ik dan uitgewassen. En azijn heb je ook nodig. Dus best gewone azijn. Ook zal je nog heet water nodig hebben. Doe eerst 500 ml heet water in de kookpot. Ik heb het water opgewarmd met een waterkoker. Doe er een eetlepel azijn bij. En een theelepeltje zout. Roer dat mengsel al eens goed door. En doe er dan 125 gram maïszetmeel bij. Je kan dit afmeten in een maatbeker, maar ook met een weegschaal. En roer dat er ook door. Nu heb ik een mengsel dat wat op melk lijkt. Het is natuurlijk nog veel te dun om te gebruiken als lijm. Dus we gaan het eventjes laten doorkoken. Zo gaat je vloeistof dikker worden en ook heel kleverig. En dan ziet het er zo uit. Ik vind dat het wat op puree lijkt eigenlijk. En dan ga ik het nu in mijn pot doen. Je doet dat het best meteen als je lijm nog vloeibaar is. Want dan krijg je het nog makkelijk in de pot. Als je de lijm dan gaat gebruiken en de pot even open laat bij het knutselen, dan gaat die harder worden. Als die te hard wordt, dan haal je hem gewoon terug uit de pot en dan verwar je hem weer, dan wordt hij weer vloeibaar. Dit is mijn lijm. Ik ga hem ook gewoon gebruiken voor mijn projecten. Vergeet de pot zeker niet dicht te doen, want anders droogt de lijm veel te snel uit. Ik hoop dat jullie dit ook een keertje uit willen proberen. Het is ontzettend eenvoudig. Het meeste van wat je ervoor nodig hebt, heb je waarschijnlijk al in huis. Laat me bij de reacties weten hoe de lijm bij jullie gelukt is. Vergeet me ook geen thumbs up te geven als je de video leuk vond. En je te abonneren op het kanaal, dan krijg je een berichtje als er een nieuwe video komt. Tot volgende keer!